Soms zou je 1000 woorden willen spreken, maar er is er niet één die zich laat onthullen. Soms zou je 1000 woorden willen schrijven, maar er is er niet één die de leegte zou kunnen vullen. Een gedicht geschreven door Angelina, met als titel Zilver. Verzonken in gedachten, verlaat mijn peinzend hoofd een diepe zucht. Ook mijn oog treft die donkere wolk. Ze staat zo ongrijpbaar ver en niet te bevatten hoog in de lucht. Haar kleur raakt zeer diep en pijnlijk in het hart. Onverwachts heeft ze alle aandacht getrokken en vele levens totaal verward. Zonder nut lijkt zij daar nu te staan. Zinloos, zonder betekenis, heeft ze niemand wel gedaan. Zij toont haar donkerste overmeestering om velen te bevangen. Maar ze vergeet haar eigen omlijsting waarmee ze is behangen. Een zilveren draad, een sluitstuk die niet valt te breken. Zilver is harder dan goud en ze geeft aan ons een prachtig teken. Zilver is buigzaam, ze heeft een waardevolle duurzaamheid. Haar witte glans staat nu symbool voor jouw levenstijd. Haar manier van buigen toont ons jouw sociale betrokkenheid tot vele, vele mensen. Het is een eigenschap die je iedereen zou willen toewensen. Zilver glijdt beter dan wat voor metaal je ook maar bedenken kan. In haar lage weerbaarheid ligt de koppeling naar jou, onze lieve vriend, onze papa en man. Juist door warmte opent zij een gaanbare deur. Ze verdrijft afstoten en sluiten met een prachtig licht van een zilveren kleur.